Deze neus kan blijven. Ja. Dit is de... Wacht even, mijn haar komen. Dit is de... Ga je zingen onder het borstelen? Ja. Dit is de yum yum yum. Nee, wacht. Sevicum Yum song. En we gaan het doen met hamsters. We gaan het doen. Yum song. Ah. We gaan het doen met hamsters. Wil je ze zien? Zullen we ze laten zien? Yin yang en... Nee, yin en yang space order. Zou ik ze laten zien? Ja. Ja. Oh, kom mijn kont alweer veel. Dit is Jan. Dit is Ying. Zie je ook al. Ying. Hij is slim, want hij kan zelf uit deze Fucking bol bol komen. komen. Mijne niet. Mijne heb ik net een dag, want die andere was dood. Hoe heet die weer? JJ! Hij is dood gegaan, dus Ik slaapt. en JJ samen Met z'n twee. Oké, maar nu even focussen op ons liedje. Ik kan er nu niet uithalen, want ik krijg er niet meer in. Natuurlijk wel. Nee, voor jou. Als ik er niet in krijg, dan doe ik er wel weer eens een huisje in hier. Wacht, ik pak even een stukje voer, zodat die yum yum yum... Nee, hoeft niet. Jawel, yum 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 hoeft niet. Hij komt eruit. Hij is eruit. Kijk. Ik heb even voer, zodat ik yum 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 kan doen. Doe jij dit aan? Wacht even. Dat je dit allemaal moet zien op buiten voorbereid. 3, 2, 1. Yum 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 yum. Oh, afgelopen! Sorry, mijn hamster viel. Oh, dat is op mijn hoofd. Niet op mijn Wacht, we pakken hem nog even voor de afscheid. Hé, rustig maar. Kan je juist niet nog een keer pakken? Kijk. Oké. Jan. Nee, Ying. Jan. Space Donut. Kijk, in de camera. Nu ik. Nu gaan we. Ik lopen. Ja. Nee, wacht. En we gaan we stoppen? Ja, we gaan stoppen. Oké. Druk maar. Wacht.